Die stikt niet vuil. Dames en heren, Berp en Gradus. Zal wel weer even de expert zien, hè? Die klommen nog altijd in de stoel. Doe het zo stom namelijk. Gewoon in de moeder water. Het gewoon heel een avond op de bühne, die blijft nog staan. Toch al gezellig. Begint ze al, joh. Wat begint ze al? Zou ze tegen hier eens even goedenavond zeggen tegen de lui als de ergens keums uitjabbeleer? Verrek het. Berp als de ergens keums zegt ze goedenavond tegen de lui. Wat begint die toch eens met? Goedenavond samen. Ja, je kunt het rustig allemaal klaken, ik verrek het. Want die meiden misschien nu allemaal goedenavond zegt, dat is dat door dan. Ik laat me geen niet commenteren, van geen, hè. Ik gewoon het schaals gaan anders doen, dus goedenavond zeggen. Gewoon met de lui eens even laten zien. Voorzichtig, dadelijk springt ze ten voren. Dat zou even laten zien, doe. Ja, klaar man, de duur. Wat is ze nou in godsnaam aan het doen? Ja, de lui het laten zien, hè. Ja, maar voor wat klappen die lui dan? Dat weten ze zelf ook niet. Wat is ze nou in godsnaam aan het laten zien? Ja, dus dat ik hartstikke mager ben geworden. Zie je het mager gewoon. Onder de ogen, gekke net. Hoe is die nu in godsnaam mager Wat geworden? ben ik niet mager geworden, wil ze zeggen. Ik heb het dieet gedaan nog het ander. En dan wil ze niet zeggen dat ik niet mager ben geworden. En die weten wat even als ze mij nog niet dat ze met je hoe lachen. Zal maar gewoon precies zien, want er zit op een verkeerd plaats. Ik heb het al, dat is het allemaal wet. Kom van de buurt en ik hoor ik op de op, want er zonder de maan terecht. Had ik maar in de gaten gekeken wat ze deed natuurlijk. Ah, het ging niet zo. En hier is al klaar te veuren, zie laat me goed. Ik ben hartstikke mager geworden. Ik heb het dieet gedaan nog het ander. Dat had ze al gezegd. Ja, daar heeft niks mee te maken. Ik ben begonnen met het Attekinsdieet. Het Attekinsdieet, zeg dat op. Waar het dat? Nee, dan werd ze hier goed dat het dan niet was. Ja, dan hoor ze me niet in de visite spelen. Toen heb ik een mayo-kuur gedaan. Dat doen niet meer, dan krijg je spleedogen bij. En toen heb ik een sherry-kuur gedaan. Ja, die heb ik zo 3 maanden volgehouden. Hè? Heerlijk een sherry-kuur. De ganse dag door het douche. Weet je wat zo lekker is aan een sherry-kuur? Er vult niks te vanaf, het kind geen verrijken. En nu heb ik het niks. Wat? Nu ben ik bij de watjes. Bij de windbisten doen. Bij de watjes. Wat is dat nu weer, de watchers? Is dat zo gek wie de bar kwam? Nee, gratis, de watjes, dat is een club. Ja. Dan ga je erbij en dan vult ze op. Wat? Nou, man. En wat wist je nog wie dan? 1600 gulden. Is je leuk? Je hebt met de barsten moeten werken. En dat bedoel ik toch gar niet. Wat bedoelt ze daar? Al flats heeft dat ze dat steeds. Ik bedoel wat ze er vanaf hebt, niet wat het me gekost heeft. Oh, alles bij jij? Ja, in die 6 maanden. Nou, toch gaan we naar ons of 6. Wordt steeds meer, gisteren waren het maar 3. Ik heb ook de hele dag niet gegeten. Moeder, En het is toch- en moeder is niet dan kwijt. Hè? Oh, gratis, daar hebben de lui al voor geklapt. Niks aan de achterkamer, dat hebben ze niet gezien. Draai ons. Ik heb het
Goed verdeeld. Ja, dat die wel hartstikke gek met een Wat is die van mij hartstikke gek? Ja, nee, zal ik het gaan zeggen? Ja. Ik word van die hartstikke zenuwenzakte. Familie, Ja, gaat van niet die, gedaan. ja, van die. Zit hartstikke onder de stretch. Zie zit onder de stretch. Stom Ida tot ze vis. Stretch, dat zit in een brood. Ja, nu is het bij jou niet goed. Stretch. Stress heet dat, stress. Oh, heel weet het weer. Dokter Oetka. Maar dat heet zo, dat is allemaal zo modern. Ja, modern, daar word ik gek van, die moderne woord. Ja, vroeger hadden de lui gewoon krijgen. Gewoon normaal ding, hadden de lui, een wegenscheet. Ja. Of een kou, gewoon een kou hadden de lui. Ja, wat wie ze dan allebei noemen? Ja, gewoon weten. Dat heet niet een kou. Weet dat Dat heet nu de A-griep. Ja. Of de Hongkong-griep. Ja, is maar een Of de beetje. dokter zegt gerukt de Sarajevo-influenza. Wie heet dat? Sarajevo-influenza. Hullige Maria, gratis best een beetje voorzien, dadelijk hebben ze de ganse boel weg. Hoe nee, daar. Krijg je zus eens doet wie Frans Deun is. Sorry, Frans. Wacht even. Nee, ga maar terug achter je toe. Berg, wieso heet hij dan de Sarajevo-influenza? Ja, mensen tot deze stom snoet van zijn eigen eet. Ja. Maar ja, het is ook zo berg, hè. Die namen allemaal. Zo ingewikkeld Allemaal ingewikkeld. Vroeger hadden de lui gewoon krijn, dus. Gewoon normaal. Want als ik die lui eens in zitten, Ja. de helft ervan heeft hyperventilatie. Vooral die daarboven zitten. Gratis van mij, wat hebben ze het allemaal? Dat kunnen bij juist de braak niet in. Nee, gratis, dat kind zo stom naar me gloeren. Daar hebben ze me 7 jaar geleden die centraal verwarming in de baan gesplitst. Nu heet dat wat gaat goed van ventilatie, moet er het over. Berg, dat heeft niks met ventileren te maken. Oh nee, dat zeg ze toch. Nee, Berg, dat is als de lui het benauwd krijgen. Daar heb je niks mee te maken, dan zetten ze de venster maar open. Zie je wel. Ja. Ja, het is ook zo. De mensen het allebei hebben, het helemaal niet. Nee, dat is Vroeger hadden de lui gewoon krijn, dus hadden vroeger zwaard voor ja. Wie bedoelt die vreugde gratis? Je hebt die toch nu nog? Steen 107 oor tegen de wind. Vreugde ziet dat aan. Nou, maar ik kan me toch hier goed rappelleren tot niet aan, maar mijn zweet zulke gebruiden voor mijn kind te doen als ik kind ben. Gadverdamme. Hé mevrouw, je kinderen terug, ja. Die zien dat als die lachen. En dan voelt ze niks meer van die kind. Vindt ze dat raar als die namen niet het zweet zoeken in de nek lag? Dat was de 14 dagen voor kies. Dan zwiegen dat ze de keelpijn nog voelt. Ongelooflijk, nee, gratis. Ja. Weet je wat het allerergste is? Alle die rotzooi wat ze zich voorstellen. Alle die chemische troep. Chemische troep heet dat. Heel veel. Chemische troep. Hij heeft gestudeerd, u. Hij heeft 3 jaar op de LTM gezeten. Maar ik heb het toch wel hoog opgebracht, hè? Ja, daar denk ik. Niet te geloven. Ja, maar die rotzooi, als ze zich die pillen allemaal blijven erin houden, de lui, hè? Zal ik het gaan vertellen? Ja. We zien allebei het juiste deze hebben. Ja. Hier is al zo'n blad of wat? Ja, ik kan het met die niet meer lang doen. Bedoel je? U bedoelt, je moet gewoon voorzien, wel zo dat die bloemen, die kom al. Ondertussen gaasbies. Ongelooflijk. Dat is niet meer normaal, joh. Maar dat is niet meer normaal. Ja. Gratis. Ja. Zullen we dat liedje in het zingen? Wat voor liedje? Van Us Ama. Ja, wil je ze dan gedaan wil zingen, dat is dat bandje toch afgegeven. Laat er niet met, stommerikje. Heet er voor expres. Ja, met huilen heeft ze het niet zien. Zullen we de lambada doen? Kunt ze toch gaan niet meer, die kunt ze met de knie toch gaan niet meer zo lieg. Jong, laat er maar eens komen. Liedje van Us Ama.
Usama. Oh, ja. Handen! Mijn Usama wordt het ouderwets gewitte kind antiek. Ze had gestangelen in haar best tegen de rheumatiek. En als ze kindje kiekels had, dan morgen alle gaas. Ze had van stretch genoeg gehuurd voor die van ventilatie. En dan gewoon maar jongens, hè. Usama, die wist om alles al. Usama, die hoort de ganse straat. Ieder been of krankje had zich een medicament. En als de nikkels afkomt, zat zich een lampenmeer. Want Usama, die wist op alles al. Usama, die hoort de ganse straat. Een bugeltje met warme zand voor pijn in dunne koe. Na de compressen lag ze erop, want in de voet verstoel. De gevaren van Veergen voor de leven. En de Veerse keutel van de geest, die zat ze op Geneva. En dan gaan we weer, hè. Usama, die wist op alles al. Usama, die hoort de ganse straat. Voor ieder been of kwaaltje had zich een medicament. En als de nikkels afkomt, zat zich een lampenmin. Want Usama, die wist op alles al. Usama, die hoort de ganse straat. De kroon, die kroeg lekkers op zoek aan de platte deur. Er geen last van morgen had, want niks zo goed als toen. Had opa ga je vuur mee in, bleef zien niet lang al horen. De gossen gouden elme man gaat zilver uit de voren. En dan gaan we weer, hè, de rest hier. Want Usama, Wordt een hele bak gebogen, hè. Usama, die hoort de ganse straat. Voor ieder pijn of kraaltje had zich een medicament. En als de nikkels afkomt, zat zich een lampenmin. Want Usama, die wist op alles wat. Usama, die hoort de ganse straat. Usama, die hoort de ganse straat.